Wat vindt u ervan? Nou, ik vind het een hele gezellige sfeer hangen hier. En het bevestigt mijn indruk die ik van de nieuwe gemeente Alphen aan de Rijn gekregen heb als een hele toegankelijke, prettige gemeente. En ik ben heel blij dat ik hier als wethouder aan de slag kan gaan. Voor u een vreemde gemeente of had u zich er al in kunnen verdiepen? Nou ja, het gaat allemaal heel erg snel als je op een gegeven moment solliciteert en aangenomen wordt. Maar ik had mij natuurlijk wat verdiept in welke dossiers spelen er, wat voor een gemeente tref ik aan. Maar goed, dat is natuurlijk heel erg oppervlakkig. Dus ik hoop echt de gemeente Alphen aan de Rijn in de komende weken goed te leren kennen. Ja, en u gaat hem zeker goed leren kennen de komende jaren. Want u heeft best een stevige portefeuille genomen. Met name vanwege alle decentralisaties die vanuit Den Haag naar de gemeente toe worden overgeheveld. Ja, voor mij zal het dossier werk en inkomen als een van de belangrijkste onderdelen van de portefeuille. Maar ook duurzaamheid, milieu, bestuurlijke vernieuwing, burgerparticipatie zijn natuurlijk hele belangrijke onderwerpen. Maar zeker een van de decentralisaties, werk en inkomen, zal heel veel tijd en energie gaan kosten. En ook de burgerparticipatie. Alle kleine kernen die heel graag willen mee participeren. Nou, niet alleen de kleine kernen. Alle inwoners, maar ook het bedrijfsleven, moet ruimte krijgen om samen met ons de gemeente vorm te geven. En dat is voor mij participatie, echt meedoen. En niet altijd dat de gemeente van alles doet, maar dat wij samen met mensen wat doen. En dat wij inwoners met initiatieven, bedrijven met initiatieven ook de ruimte geven en daarbij helpen.